En de rattenplaag zorgt voor enorme schade aan de rijstaanplant in onder meer de middenstandsbouwer in het district Nikeri. Al geruime tijd werd er aan de bel getrokken. Tijdens de vorige aanplant was er al sprake van een rattenprobleem, maar het was niet zo nijpend als nu. Veel boeren lijden grote verliezen. Rijstboer Ryan Bichar is van mening dat de centrale overheid in deze, het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, met een adequate oplossing moet komen. Anders zou een groot deel van de inzaai verloren gaan. Dit is geen grap. Ja, we hebben nu een prijsstijging met BTW. Ja, alles wordt duur. De boeren hebben geen inzichten meer hoe ze verder moeten gaan. Ze proberen op allerlei manieren te redden wat te redden valt. Ja? En dat is al een enorme inslag voor de boeren. Begrijp je? Wat de boeren wensen, willen, ja, is dat, dat dit eigenlijk, ja, we hebben LVV-mensen, dat dit geregistreerd wordt. Er moet geregistreerd worden hoe groot de schade is. Per week, per polder, ja, moet er registratie geplaatst, gemaakt worden. Zodat we duidelijk inzicht kunnen zien wie de aantal boeren hebben, hoe groot de schade is. En dan kunnen we kijken van op welke manier we deze mensen tegemoet kunnen komen. 25 jaar geleden had de sector al te kampen met een rattenplaag van zo'n omvang. Toen hadden deskundigen ervoor gekozen om de ratten op een natuurlijke manier te bestrijden. Het gebruik van chemicaliën was ook geen optie. Volgens Bichar zou het ministerie van LVV anno 2023 informatie moeten verstrekken aan boeren over het gebruik van de juiste bestrijdingsmiddelen om de rattenplaag tegen te gaan. Er zijn middelen die die ratten bestrijden, maar niet alle middelen werken effectief. In het verleden hadden we, ik wil enkele namen noemen, in het verleden hadden we wat middelen als dat zijn Indrien, ja, een van de middelen. Het is een zeer zware vergif, ja, en als je dat ging gebruiken, dan kon je alle ratten tellen wat in je veld was. Bijna alles ging dood. Maar die middelen zijn niet meer beschikbaar. Wil je deze boeren toch helpen, moet je op zwaar vergif gaan, maar met begeleiding natuurlijk. Ja, hoe en wanneer, in welke dosering je die middelen kan gebruiken. Er zijn middelen. Boeren hebben ook aangegeven dat er middelen zijn.